Hoeveel hast er al uithellen? 3 nu. Zo, draai je al. Ja, ik heb er al 3. En ik hoop meer eruit te halen. En hoe wil je nou een goede visker? Nou, gewoon als je van die pluimpjes maakt. Ik maak altijd van die pluimpjes, die doe ik eraan. En als ze dan bijten, dan hebben ze hem in 1 keer. Dan maak ik van brood maak ik dan pluimpjes. Dan maak ik bijvoorbeeld zulke pluimpjes zo. En dan zorg ik ervoor dat het haakje hieruit komt. Bijten ze erin. Bingo. Dat was die eigen techniek. Ja, die techniek gebruik ik altijd. Want het werkt altijd perfect. Dat is een mooie. Ja. Heb je goed vangen, hè? Ja. Durf je hem zelf uit, Ellie? Jawel. Jawel? Ja. Zo, Rick, de hangel even vast. Dus de wand even nu doen, want anders... Ik heb hem al. Ja. Ja, dan houdt ze gewoon maar uit. Jo. Pak hem op, joh. Pak hem maar op. Ja, pak hem maar neer. Ja? Ja, zo. Ah, hoppa. Deze wie van die? Ja. Jawel. Tevreden? Ja. Oké. Weet je, hier is de mop op Maartsen, hè? Ja. Daar er wel mooi onder. Ja. Nou, maar op naar de volgende, dat ik. Oké. Wil er even naar Maartsen doen? Ja. Doop is de trainer. Ja, trainer, hè? Ja, bij jou die jongens een cursus. Ja, in het sportfeestje. En dit is nou de 2e keer dat we doggen. En ja, just, ze zijn helemaal enthousiast nou. Ja. En hebben de man wat talent? Ja, dat is juist hetzelfde denk ik wel. De cameraman die komt de camera's te kwaad om alle visken op de camera te zetten. Dus ja, dat gaat hartstikke best. De een die is wat scherper als de andere, maar ja, die een heeft wat meer ondersteuning nodig. Maar als ze een visje vangen, hoe blij dat ze binnen, dan ja, daar doe je het voor. Lees je hem de hengels even de al jongens, even in het gas, dan laten we eventjes de visjes even vrij. Nou, gooi hem er maar in. Goed zo. Dan wordt dus na het verzamelen, gaat de boel dus in het plastic zakje en dan wordt deze lijst ingevuld. Wat doe je hem? Peerzaaiziekje? Ja. We zijn nu nog aan de starten op het onderzoek naar of we Steensen West hebben. Of je Steensen West hebben? Ja, want er is een periode een boek verschijnd over de Steensen in Friesland bij de Friese Academie, door Paul Nomen. En die had er kaarten bij uitgegeven. Op grond van oude kaarten van Friesland werd dingetjes aangegeven die een waarschijnlijk Steensen West hebben. En nou is de vraag, wat kunt je nog vinden van wat je er zo'n 400-500 jaar geleden aan Steensen West had? Langs dit pad werd we nou staan. Zo'n even een kaart uit 1930, 35, ik weet het hier net correct. Zo jere langs deze dik 3 Steensen West hebben. Er is in het land vanzelfs op dit zuid niet meer van te zien. Je kan ook wel zien, er krijgt wel ploegen daar. En ja, wat kun je in het land nog vinden?
Opgraven bart er net, want voor opgraven moet speciaal een opdracht wezen van de provincie archeologische coördinator van Friesland. En wie wil ik gewoon zeggen, is er in het veld nog wat te zien? Wat lijkt het op een bultje, op een groede of weet ik wat, Ja. werd misschien zo'n steen had. Dit hele land is al 300 jaar lang omdollen. En dan had er nog de grote ruilverkaveling ook nog oerheen geweest. Wat bleef er dan nog oer? Dus we gaan zien of we nog wat vinden. Hoop je, maar net verwacht je.